Ja, dan kan je Danny nou eenmaal gezegd, Danny. Kijk, wie is zo'n stuk met long op te vriezen? Hij gaat met de joggen, hij mag op. Effort, meneer, effort. Ja, met gewoon daar, de recorder. Hoe? Kevin. Hallo. Yes, kom jullie, is jullie aangekomen? Oké, als je die achter jij, dan moet je die bij die braai eerder opzetten. Als het goed klaar is, skip, dan moet je nog skippen. Oké, dan moet je die bij die braai eerder opzetten. Ja, oké, sap. Hallo, kom je om met rijden, moet willen wijzen, dan moet je onder opzetten. Hij moet nog skippen. Maar, het is 5 uur, dan is geen 5 uur. Kevin, kom. Players kan niet boeien zien. Niet meer kom. Als ik het wel klaar met duidelijk is, kijk in. Want dan zit parent evening en alles uit. Kijk, wat was hier met ons laatste keer? Die oude met die blauwe daar staan in de middel. Maar dan zo. Hey, daar wat John die staan. Hier, wat John die die vlagjes, hij met die blauwe zwarte. Hij is hulle toe ook directe. Hij was hier op die laatste. Die business en toen beduidelijk. Hij zei, nee, nog niet zo te understand. Hulle moet een nice team foto. Ek weet nie of Netball het sokker gevat het nie. Ek kan nie foto sien. Wie op hier? Hey, Saro approved this. Hulle het dit approved wat wie op nie. They send me the Saro letter to say they approve it. It's not through Western Province High School Association. That's what Stoke is saying, but they must told me, why did you guys play by the Connect tournament? It wasn't approved by Province. No schools must play there. But I know. But we now ask every tournament we go play it. It's approved by Western Province High School Association. Hij is een flyer voor zo'n grapjes. हाँ दलन दलन बम दलन चाहिए चलो मैंने दलन बस क्या ही चाहिए चलो Jordan House. Third league. Tired. Nah,
Johnny December. I another one. Another one. Another one. Everything of value. Yeah, nice thing. Hello. So we go on 14. No, we play on the 14. Clubs there. The clubs there. Let's this. I was there. Every day you see me on there. Yeah. Going. I tell you. Vergeet niet, man. Ik moet naar huis toe rijden om mijn bling te gaan halen. Maar bling moet in de hoogste kantoor gaan. Oh, twee bolen. Twee bolen. Wat is het? Twee bolen. Dat is Brandon bolen. Zijn maar ja. Goed zijn. Moes la bunay. Ay, maus ka na sana mo. Yes, direct. Raken. Amper gescoord. Hulle kan niet size maar hulle vat foto's. Ja! Niemand kan size maar hulle vat foto's. Hulle vat net foto's aan my girl. Hulle vat foto's maar hulle kan niet size en wat maar. Pops, how does it look there? How does the battery life look? I need to make payments with that phone, so. Yeah, I answered here. I answered here. Oh, it's so dangerous here with all the stuff here. The food will be served there on to go with the water and Powerade. And right there next to the, you'll see they're busy setting up there now. Yeah, so just to go, like I said, we can't have anything this today because of parent evening that all the teachers must go to. This is the last one for the tour. When are they leaving? Okay.
leaving for next week, Wednesday. Okay. So we play Sunday. And Why do you want to go to Poles? You're already leading it. The what? Nee, man, spelen is een tour game. Oh, me too. Oppo, alright. Let's go to. Guys swapping out. Ada di mana kau orang guru? Di mana tu Leslie? Ini mana sih kong? Dino, mana coming? Bata ungat di mana kau orang guru kasi mana tu Leslie kau na? Mana cuma mantri gaya. Pati ko tu kanit size. Saya tidak size ni man. Foto pati si size. Ikala ko sila pati foto. Ikala sila they're pati gonna foto. go in like 5 days. Ik heb met meneer gevat tayo kasi. Gevat ko tumbay. So Joel is bana. Pati di mana na ko swap? My sports school jersey. En my sports school. Bata hati is jersey. Waarom? The Weinberg. Oh, Weinberg. I'm an old jersey. I gotta do school to the ramen. Who's this? The boys of the girls. This is nice. This is nice. Oh, Jelle. Iba mas hard. Di mana na girl dengan? Go. Is a vrouw mens ding. I know I tried with the goal. Di ka size. A foto pati si size. Di ba Why are you worried about sizing? I'm worried about Boysman Diamonds here today. So it is What about size. sizing? I'm worried about Boysman Ik Diamonds kan here niet size because we hebben het klaar. Niemand wat size van kan size. But I must. It's going. Papa nou niet aan met size. Kijk, hoe moet aan die armen man? Je moet het wel een beetje laten. Pada aan die draad. Lekker niet aan. Nou, maar wat is die man? Wat is die man gevat vanochtend? Wat die energie? Die laat hem honger. Leg je hem amper geel kaart voor die mannetje. Oh, wat een mooie teamfoto daar. Allemaal samen.